constructies. Ja jongens, nieuwe klus. Dat is in Delft. Daar rijd ik nu ook zo'n beetje door de stad heen. En wat gaan we daar doen? Ja, daar hebben ze een paar bomen gerooid. En er zitten nog een paar nollen in de grond. En er komt dadelijk een trekker met de nollenvrees. Die gaat op de ruit vrezen. En ik moet het met de knijper dat pull-up eruit halen. En dan later wat schone grond erin. Dus dat gaan we doen. Ik moet nog eigenlijk 10 minuutjes rijden. Dan ben ik daar. En dan gaan jullie wel zien wat er gaat gebeuren. Dus kijk met me mee, zou ik zeggen. Alle nollen zijn eruit, alleen daarachter is het nog echt een hele grote, ik denk dat die bijna een meter is. Ik ga hier even een beetje de boel opknappen, dat het weer netjes is. En even aanvegen, hè. Dus gaan we dat eens even doen, dan ziet het er weer netjes uit. We hebben weer ons werk bijna gedaan. Alleen daar verderop zitten nog twee nollen, maar er loopt een kabel doorheen. Dus daar moet even voorzichtig zijn, dus dat komt straks ook nog.
van het taaie hout is, dan... Nou goed, we zijn er aangekomen bij een nieuwe klus. Dat is daar zo, bij die dikke huizen. Er liggen een paar rijplaten, die moeten we weghalen. Het is vrijdag, dus dat is een mooi klusje voor vrijdag. Ja, we moeten stapeltjes maken van 23. Dus gaan we even opstapelen en dan wordt het weggehaald. Dus, een beetje bang voor die Tesla. Hè?
goed, dat was het klusje in Den Haag, een paar rijplaatjes weghalen. Maar goed, we waren natuurlijk op tijd klaar en dan hebben we gewoon nog een klusje erbij. We zijn nu in Delft, we gaan weer terug waar we waren. Daar hebben ze de boel versnipperd, die hoop die er lag. Maar ze hebben er alleen een rommeltje achtergelaten, dus we gaan erheen om het even op te knappen. Dan gaan we even kijken hoe het erbij ligt. Een mooi weekje zo, een beetje die stoppen weghalen, bij die kabel en zo, prachtig. En natuurlijk op vrijdag even die rijplaten weghalen en daarna nog even die rommel opruimen. Dus we gaan volgende week weer naar Schavendeel. Ik zou zeggen, blijf kijken, tot de volgende.